Ja, dat betekent heel veel voor ons. We kregen een telefoontje van Pop in Limburg dat we genomineerd waren. En ja, ik was helemaal verrast, want ze zeiden ook van ja, heel veel, vooral bands en artiesten hebben jullie opgegeven. En ja, we waren helemaal achterover geblazen door het nieuws. Dus dat was heel tof. Twee jongens met één studio waarin live-opnames worden gemaakt en de Limburgse muziekscene zich verder ontwikkelt. Rooma Recordings. Is dit gestupt, John? Dit is wel gestupt. Rooma Recordings is een plek voor talentontwikkeling van jonge muzikanten. En we zijn dus meer dan alleen een muziekstudio. We helpen echt jonge muzikanten met vragen zoals Puma Stemra, hoe kom ik op Spotify, hoe wordt mijn muziek op de radio gedraaid. En ja, daarin begeleiden we ze. You know my man, he ain't got no style. He seduces every woman, but he ain't worth your time. If you see him on the streets, he looks pretty fine, but don't trust the big man's money, cause his dollar's worth a dime. You ain't no good at all. Rooma Recordings is Indonesisch voor opnamehuis, letterlijk vertaald. En eigenlijk staat het voor het thuisgevoel in de studio. Mijn ouders spelen zelf ook muziek, vooral mijn vader. En ja, op een gegeven moment vroeg ik van ja, is het niet tof om een plek te maken waar we samen muziek kunnen maken? En ja, mijn vader was natuurlijk heel enthousiast. Mijn moeder was niet zo enthousiast, want er was ook een washok en fietsen stonden hierin. Oh, Kiers! Pakketje. Dus uiteindelijk na veel gezeur heb ik mijn moeder toch weten te overtuigen. En nu vindt ze het prachtig. Elke keer zit ze er even bij als er artiesten hier zijn. Verzorgt ze voor koffie. Er is altijd leven hier op de vloer. Dus dat is wel, dat vinden hun ook wel leuk. Dan zijn ze niet alleen thuis altijd. Maar ik heb nog niet open, want misschien moeten we dit Als ik ook het eerst kind. We hebben al verschillende artiesten gehad. We hebben Ananita in de studio gehad. Maxime Glyn, Solomon is vorig jaar nog geweest. The Awkward. Ook lokaal hebben we hier een bandje gehad, Sunset Cinema. I'm going to pack my bags and run like I never did before. I will be running after the sun. I want myself to explore. Pack my bags and run like I never did before. I will be running after the sun. I want myself to explore. Ik denk dat heel veel bands tegenwoordig wel gewend zijn om met camera's rond te lopen, al is het maar met je eigen telefoon en filmpjes maken. Ze zijn zelf bezig met content maken voor Instagram of Facebook. En als dan een camera voor hen staat, ze weten wel met een live sessie, oké, we gaan het doen met het idee van, oh, we hebben content voor ons zelf, we gaan iets vet maken met de jongens. Dus ja, ze staan er ook wel direct voor open dat ze dan gefilmd worden. En dat is het mooie eraan. We hebben nog niet echt vreemde dingen meegemaakt dat mensen echt cameravrees hebben. Nee, want ze weten wel van, hé, we gaan iets tofs maken, dus ik kom voor de camera te staan. Vorig jaar was voor ons ja, best wel spannend op het begin. Want de eerste 2-3 maanden viel echt alles weg. We hadden heel veel opdrachten staan en ja, dat was gewoon in één keer, in 1 dag waren ze allemaal gecanceld. Of verschoven naar een veel latere datum. Ja, dat was best wel moeilijk.
Maar al snel vonden we al creatieve oplossingen om het toch 1 persoon in de studio te hebben en dan 1 voor 1 iedereen hier binnen te laten komen. Zo zijn we toch gelukkig nog lekker bezig kunnen blijven. De bassound is gewoon echt wel vet van hem. Een ruwe schatting, hoeveel uur heb jij al doorgebracht in deze studio? Oh, een ruwe schatting. Moeten we over uren of over jaren praten, denk ik. Ik denk dat ik gemiddeld toch wel 40 uur in de week hier in de studio bezig ben. Minimaal. Qua uren zou ik het zo niet weten. Maar omdat ik dit ook nog als part-time doe, als ZZP'er, zijn er wel eens dagen geweest dat ik meer hier aan besteed dan mijn andere dagen voor de klas staan. Heb je wel eens gespijbeld om hier te zijn? Oh nee. You're like a roller coaster ride, a temporary high. Yeah, you find the first, the second, and third time. But baby, no, I know just exactly how you roll. Your shit is getting old, same old, same old. And I am getting Het grote doel is eigenlijk dat we groter gaan worden met studio ook wel. Ja, we zijn momenteel nog bezig met een nieuw pand. Dus we willen gaan uitbreiden, waarmee we dus ook echt les gaan geven en leraren erbij pakken. En groter worden op het gebied van muziekeducatie. Dat is onze droom eigenlijk. Ik zou het zelf ook heel tof vinden om nog met meer cameramensen te werken en meer mensen die meeluisteren naar de audio. Dat je eigenlijk bijna gewoon een team hebt met wie je zo'n live sessies gaat opnemen. En natuurlijk dat je daarbij ook de kans geeft aan nieuwe muzikanten. Maar hoe vet zou het zijn als je dadelijk Rumor Recordings neemt met Metropoolorkest op. Ja, met meerdere mensen die het geluid doen en met meerdere cameramensen en met vette bands. Ja, je weet nooit wat er kan gebeuren. En dat zou de dream denk ik wel zijn. Grote producties kunnen draaien in de toekomst. I've been searching for the only moment where I know I'm gonna be okay. Now you're hurt, although I never came to be the first one that you gave away. En langzaam wordt je naam, de naam Rumor Recordings en de sessies bekender, dus bands zien dat ook en hebben ook wel eens een vraag van, hey, kunnen wij een sessie opnemen? Normaal deden wij vooral in het begin vragen aan bands van, hey, zou je het tof vinden? Doen we nu nog steeds, maar je merkt nu ook dat er mensen zijn die het zelf vragen, dus dat is heel erg tof. Wat we mee willen geven is, blijf geloven in jezelf en blijf gewoon echt de dingen doen waarin jij gelooft. En wij kunnen alleen maar helpen als we hier komen. En daar doen we ons best voor.